Ben jij op zoek naar een uitdagende, bijzondere en vooral leuke stage in een prachtige omgeving? Ben je enthousiast, klantgericht en een teamspeler? Blijf dan zeker kijken, want dan is de Maaspot iets voor jou. Je bent als stagiaire front office het eerste aanspreekpunt van gasten die het theater bezoeken, maar sinds 2017 mogen we gasten ook verwelkomen in ons theaterhotel. En jij als front office stagiaire bent hiervan het eerste aanspreekpunt. Het is erg belangrijk dat je deze gasten netjes te woord staat, zodat ze een fijn verblijf hebben ervaren. Je houdt je onder andere bezig met de ticketverkoop, het in- en uitchecken van hotelgasten en het beantwoorden van de telefoon. Bij deze stage is het van belang dat je geen 9 tot 5 mentaliteit hebt. De uren kunnen namelijk per dag verschillen. En tenslotte ben je gedreven om het gasten naar hun zin te maken. Ben je accuraat, goed met computers en kan je goed plannen, dan is dit de stageplek voor jou. Als stagiaire events ben je volledig onderdeel van het team. Je bent onder andere bezig met het uitwerken van offertes, het meekijken tijdens salesgesprekken, je ondersteunt bij de dagelijkse werkzaamheden, je staat klanten telefonisch te woord en verder denk je mee over en werk je mee aan het organiseren van evenementen. Als marketingstagiaire werk en help je mee met de volledige afdeling marketing, programmering en educatie. Je maakt onderdeel uit van het grootste theater- en evenementenpodium van Noord- en Midden-Limburg. Je bent vooral bezig met het promoten van diverse voorstellingen door middel van het schrijven van brieven, het bijhouden van een website, het verspreiden van posters. Je zorgt voor de uitvoering van campagnes op diverse social media kanalen. Je denkt mee over creatieve marketingcampagnes. Kortom, je wordt betrokken in alle werkzaamheden en je wordt gezien als een volwaardige collega. Ben je gastvrij en werk je graag in teamverband? Ben je op zoek naar een uitdagende en afwisselende hospitality stage met korte lijnen en doorgroeimogelijkheden na je opleiding? Dan zit je bij deze 2 restaurants zeker goed. KBO staat voor Living the Good Life. We zouden dit veel vaker moeten doen. Samen met anderen mooie herinneringen maken en een avond echt onbezorgd genieten. Bij KBO zorgen we ervoor dat de gast echt in de watten gelegd wordt en ze genieten van de meest heerlijke gerechten en persoonlijk geselecteerde wijnen. Bij KBO werken we samen met lokale producenten en proberen we ons restaurant voortdurend naar een hoger niveau te tillen om de gast te blijven verrassen. Het Scheutenterras hoort ook bij KBO en is uitgeroepen tot een van de mooiste dakterrassen van Nederland. Ben jij op zoek naar de mogelijkheid om veel te leren binnen jouw vakgebied? Dan ben je bij KBO zeker op de juiste plaats. Naast KBO bevindt zich ook Bistro de Luif in ons gebouw. Bistro de Luif ligt midden in Harsje-Venlo. De bistro is onderdeel van de Maaspot en elke dag geopend. Theaterbezoeker of niet, bij Bistro de Luif ben je altijd welkom voor een heerlijk diner, een uitgebreide borrel of een fijne lunch. Als stagiaire techniek ben je volledig onderdeel van het team. Je werkt mee met de afdeling techniek en je verricht allerlei hand- en spandiensten op theatertechnisch vlak. Je bent onder andere bezig met het op- en afbouwen van voorstellingen, bijeenkomsten en evenementen. Het onder begeleiding bedienen van licht en of geluid. Het meewerken aan onderhoud van technische apparatuur. Het laden en lossen van vrachtwagens en het uitvoeren van theatertechnische reparaties.